Dames en heren, jongens en meisjes, hartelijk welkom vanaf het zonovergoten Blijburgstrand. Volleyburg heeft vandaag op deze mooie tweede Pinksterdag een beachvolleybaltoernooi georganiseerd. Reden genoeg voor Eibergh Sport TV om bij aanwezig te zijn. Erika, hoeveel keer is dit al gaande? De derde keer. En de opkomst is wel gigantisch, kan ik wel zeggen. Het weer speelt mee. Ja, maar dat wisten we natuurlijk van tevoren niet. En vorig jaar hadden we ook al heel veel spelers, zo rond de 100. En dit jaar 140. Nou, vorig jaar was het één groot drama met alleen maar regen. En nu is het weer eigenlijk net als het eerste jaar heel veel zon. En 140 mensen hebben zich aangemeld. Dus dat is heel erg mooi. En hoeveel teams zijn er nu bezig? Er zijn in totaal 31 teams. Zijn er prijsjes te winnen? Ja, zeker. We hebben voor de volwassen teams hebben we heerlijke Blijburgse witbierflesjes. Dat past natuurlijk op het strand. Vertel, geef mij even het wedstrijdverloop. Het begon wel goed. Het was alleen wel moeilijk, want je mag natuurlijk niet zacht opvangen en hard contact allemaal. Dus dat was wel wennen vergeleken met binnenspelen. Oh, je bent het veld mooi steenvrij aan het maken. Ja, oh, kijk, spijkervrij. Jeetje, Mina. Zou het niet mooi zijn als je dit gewoon aan de kant van de tegenstander gewoon laat liggen? Ja, nou, het zeg. Ja, ja. Eigenlijk heb je wel een heel goed punt. Kijk, zie je nou, dus zo wordt er gewonnen natuurlijk. Zo gaan we winnen. Gaan jullie dit gewoon alleen één keer per jaar doen of gaat dit... Dit is vaste prik, tweede Pinksterdag. Een soort volley pink, hè? En dan pikken jullie de talentjes eruit hier? Voor jullie, Nou, dat, en gewoon kinderen en mensen die het leuk vinden. Dit jaar doen voor het eerst aspiranten mee. Maar we willen ook vooral volleyballende Eibergers zien te bereiken. Zodat we ook de vereniging kan groeien. Ja, want daar is nog steeds een tekort aan, hè? Ja, we hebben nog steeds vooral seniorenleden nodig. De jeugd komt wel. En jongetjes. We hebben heel weinig jongetjes. Is er nog eentje uit het team die dacht van, nou, ik ga lekker naar het strand op deze mooie dag? Of ze zijn er allemaal? Ze zijn er allemaal. Oké. Ja. En is de partij gewonnen? Dus ze gaan wel voor de winst hier? Wij gaan zeker voor de beker, ja. Waar de overige sporten zich nog in het zweet moeten werken, heb ik inmiddels de hoofdprijs alweer te pakken. Nou, daar lust ik er nog wel een paar van. Dit was Eibergh Sport. Tot de volgende keer.